Op 8 plakken in Snits is Jood het Joodse verliezen van de stad werd aan Lippenbrocht. Dat gebeurde we namelijk niet op plakken dat Joodse families wennen en werken. Dit verneemde café er een van. Dat weer van de familie Jacob Pino. En daar werd over verteld. De belangstelling wie grut. De Snitser die het verhaal van deze familie vertelt, het zelfs ik een bijzonder verhaal. Ik heb een Joodse vader gehad, die in 1943 in Amsterdam is geboren. En vlak voor de grote razzia in Amsterdam vanuit de crash tegenover de Hollandse Schouwburg naar Sneek is gesmokkeld. Hier is hij in een fijne beschermde omgeving bij de familie Boot opgegroeid. En vanaf dag 1, vanaf dat moment is dat ook echt zijn eigen familie geworden. De familie Pino doekte in de oorlog onder in een plakje bij Rotterdam. Daar in 1942 ging het mis, toen Heid maar valse papieren onhouden water de politie. Omdat de agent werd vergezeld door de foute veldwachter, werd de familie Pino opgepakt. Het gezin kwam later om, vader Pino in Nederland, moeder en dochter in Auschwitz. Door dit bijzondere initiatief komt er een soort verhaal los uit het publiek. Daardoor wordt het beeld weer completer en dat is belangrijk. Wij zien dat belang als enorm groot en de grote opkomst vanochtend hier in Sneek bewijst dat wel. En ook het feit dat telkens nieuwe verhalen naar boven komen. Nieuwe verhalen in gestructureerde en ongestructureerde manier. Hier komen ze spontaan naar boven en ik weet zeker dat ze dan ook zullen worden vastgelegd. En dat is ontzettend belangrijk om de verbinding met het verleden te houden en de mensen die omgekomen zijn een gezicht te geven en een verhaal.